Ja, ik kan het eigenlijk nog steeds niet bevatten, want het was wel een gigantische schok. En ja, een gigantische teleurstelling. Het is duidelijk, Peter Meinertsma had net een moment onkomen zien dat hij die in krijgen zou. Justerjoen trainde hij de selectie nog gewoon, maar daarna kwam de onverwachte mededeling. We liepen van het trainingsveld af, ik werd geroepen, Peter kun je even komen. En ben er keurig netjes gaan zitten en moet je nog koffie? Ja, lekker. En toen zei de voorzitter in één keer, je staat op non-actief. Nou, dus ik reageerde, ja, dat is een grapje zeker. Nee, je bent per direct echt op non-actief. Nou, en ik zei, wat is de reden dan? Hè? Ja, het is niet het resultaat, maar het zijn de randzaken. Dat vreeg het om een reactie van Harkema's Boys-voorzitter Pieter Spinder. Wat wordt er bedoeld? Marone zaken. Want op voetbalgebied wie er dus net een soort op Meinertsma aan te merken. Wie zie je toch meer persoonlijkheid? Een man die de steert. En hij hier net genoeg persoonlijkheid? Nee, net genoeg persoonlijkheid, dwingt net genoeg respect onder. En waarom? Ja, want het bloedt toch een vreemd verhaal. Oorlog Manelien, hij hem nog een contract verlengen van een jaar. Ja, en daarna is het net beter bij jou. Dat lijkt ook wel een beetje paniekvoetbal. Ja, dat is net. Ik wil hier met zaterdag met 4-0 en dan wie het nog gebeurt. Feit is wel dat Harkema's Boys de laatste 4 wedstrijden op regen verlen had. En dat is net goed voor de sfeer. Ja, het plezier van ontbreekt een beetje. Het mooie en het nationaal en dat ontbreekt een beetje. Bij waar ontbreekt dat? Bij de hele alle kleding een beetje. Maar daar had Meinertsma niet van vernaam. Binnen in de club, ik heb nog geen wanklank gehoord van geen toeschouwer of wat dan ook. Mensen die slaan me op rug en die zijn nog hartstikke tevreden en iedereen hartstikke positief. Met plezier en ja, ze hebben de presentatie, de uitstraling en al dat spul. Dat krijgt net de geschikte man die wie ziek je naar. En ja, dan moet je toch maatregelen nemen.